afgelopen 10 jaar zijn we 80% van de bosolifanten kwijtgeraakt in Centraal-Afrika. En dat komt allemaal door stroperij. Stroperij voor ivoor. Stropers komen met kalasjnikovs. Ze doden die olifant, halen het ivoor eruit. En dat is het enige wat mee weggaat. Allemaal voor de markt in Azië en China om waardeloze prolaria van te maken. We hebben gelukkig de afgelopen maand in een Kruger National Park een rangerpost kunnen bouwen, zodat rangers daar dag en nacht aanwezig kunnen zijn om die olifant te beschermen. Maar dat willen we ook gaan doen, dat moeten we gaan doen, in Boumerbek National Park, dat ligt er vlak naast. Ook nog heel belangrijk voor die olifanten. We hebben 20.000 euro nodig en daarvoor gaan wij een rangerpost bouwen, een uitkijktoren. De rangers krijgen GPS en andere apparatuur en 2 boten zodat ze makkelijk het park in en uit kunnen komen. Op die manier kunnen wij die olifanten een veilige toekomst geven. Bouw jij mee!